I'm always thinking about something, thinking about anything, but I'm always thinking and I can't stop thinking. Noem me een modderdenker, de meeste tijd spendeer ik in mijn hoofd 24/7 blijf mijn brein roteren. Overhoop tracht ik de stroom te breken, maar hem echter breken doe ik een nooit. Het is ik of dat ik gevangen zit in een denkbeeldige kooi, waarin dat ik gedacht bewust passeer en het niet kan loslaten. Dat is een houding die mijn innerlijke rust blokkeert. Want alles dan ik het nodig heb, weet ik intuïtief, maar toch ook alles dubbel overlopen, like een analist. Er moet toch nog wat meer zijn, wat anders de formule tot succes. Dat kan gelukkig zijn, geen scammen, geen scrupules, maar een eerlijke methode voor vooruitgang te kunnen boeken. Dus in plekken van in actie te treden, blijf ik zo naar een oplossing. Maar ik voel me rusteloos verloren, de echte vijand dat moet verslaan zit tussen mijn oren. En dat weet ik, maar toch raak ik niet weg uit de gedachte dat er meer te weten valt waarop dat ik lijk zit te wachten. Rodin, een personage die me beter afbeeldt. Het wijst na het man de grond vast te likken standbeeld. Ik kom geen stap vooruit op blijf me zitten in gedaan. Maar ik wil weten, dus ik weet en ik weet en ik wacht. Rodin, een personage die me beter afbeeldt. Het wijst na het man de grond vast te likken standbeeld. Ik kom geen stap vooruit op blijf me zitten in gedaan. Maar ik wil weten, dus ik weet en ik weet en ik wacht. Now you know what silence is and how beautiful it feels. Now we have to try and understand, why is it that we keep destroying this silence with all these thoughts? And you realize, you're all old enough now to realize that 99%, and I'm being quite generous, 99% of your thoughts are total rubbish. Het is lekker of dat ik al 3 keer op hetzelfde punt gekomen zijn. De rol dat bluffen bezig nachts ik overdag een zombie. De helderheid dat ik nodig en is meer en meer afwezen. Maar toch goed ik me zonder het te beseffen weer al bezig met die een of ander te analyseren. Ik heb weer al een citaat ingekomen die het zesde anders fraseert. De zesde boodschap dat ik in essentie nu al jaren weten. Maar ik ben gewisse me nu weer al inspireert. Al eventjes totdat het me stagneert. Want bezig stond me enkel toeval vooruit te gaan ben de grenzen van mijn geest. Maar het leven speelt hem af tussen gevoel en intuïtie. En dan weet ik, maar toch wil ik het begrip met precisie voordat me overgeven. Ik zoek naar controle, ik zijn te veel perfectionist om mijn gevoel te geloven en erbovenop te volgen. Het moment dat het hem aanbiedt, vraag me af hoeveel mensen dan ooit van die kant zien. Want de dag een roestje weg en vind je zelden wat je zoekt, maar enkel extra troep voor aan de groep te melden. Weer een uur of 3 bezig over het zesde onderwerp zonder een echte stap te zetten die me echt vooruit kan helpen. Maar maak mezelf wist dat we op het goede pad zijn. Mijn egels doen me alles doen, geloven dat me afwijkt van mijn innerlijke weg. Want daar is spijzen waardeloos, dat is juist de marionette die je ware waarde toogt. Rodin, een personage die me beter afbeeldt. Het wijst na het man de grond vast te likken standbeeld. Ik kom geen stap vooruit op blijf me zitten in gedaan. Maar ik wil weten, dus ik weet en ik weet en ik wacht. Rodin, een personage die me beter afbeeldt. Het wijst na het man de grond vast te likken standbeeld. Ik kom geen stap vooruit op blijf me zitten in gedaan. Maar ik wil weten, dus ik weet en ik weet en ik wacht.